You are listening to Robert Bain's Bible Podcast, the info channel for church and society. Wat zeggen we meestal als iemand aan je vraagt, hoe gaat het met je? Nou, dan zeggen we goed hoor. En dat hoor betekent dan dat het niet zo geweldig met ons gaat. Maar we willen altijd sterker lijken dan we eigenlijk zijn. Iemand die ziek is, als je aan zo iemand vraagt, hoe gaat het met je? Dan zal het antwoord toch meestal zijn, nou, het gaat wel. Ik ben aan de beterende hand of wat dan ook. Ook al zou het heel slecht gaan. Of als je vraagt over iemands arbeidsomstandigheden. Hoe gaat het op je werk? Uitstekend hoor. We hebben de neiging om tegenover elkaar onszelf groot te houden. Ons eigenlijk ook groter voor te doen dan we zijn. Nou ja, op sommige gevallen, in sommige gevallen natuurlijk weer helemaal niet. Want ik weet nog wel dat ik op de lagere schoolleeftijd, als mijn moeder me vroeg hoe het met me ging, dat ik nogal de neiging had om te klagen over school. Hè? En 's morgens vroeg, als ik geen zin had om naar school te gaan, dan zei ik altijd dat ik ontzettend moe was en een beetje ziek was. En mijn moeder prikte daar natuurlijk wel keurig doorheen. Maar we zeggen meestal niet wat er echt met ons aan de hand is. En dat heeft ook wel zijn achtergrond daarin, dat als iemand nou wel antwoord geeft op de vraag, hoe gaat het met je, en uitgebreid begint te vertellen wat er allemaal aan de hand is, dat is geen antwoord waarop we zitten te wachten. Dat is dan weer een beetje overdreven naar ons gevoel. Daar zit achter, denk ik, dat wij denken op ons best te zijn als we sterk zijn. Het thema van de verkondiging voor aanstaande zondag is dan ook de kracht van zwakheid. De kracht van zwakheid. We zullen samen lezen 2 Korinthe 12, vers 1 tot en met 10. En nog een aantal andere passages uit de Bijbel als referentie daarbij gebruiken. Maar dit is de achtergrond. De neiging van mensen om zichzelf groter voor te doen dan we zijn. Als ons dat uitkomt. Of juist kleiner voor te doen dan we zijn als ons dat uitkomt. Maar dat we eigenlijk altijd een verkeerd beeld van onszelf geven. Misschien ook wel tegen onszelf een beetje jokken. Dat we sterk zijn in eigen ogen, terwijl we dat in werkelijkheid helemaal niet zijn. Ja, en de vraag is of het nou heel belangrijk is wat wij van onszelf vinden of wat anderen van onszelf denken. Maar zou het niet het allerbelangrijkste zijn wat de Heere God van ons denkt? Als je je wat van mensen zou moeten aantrekken, dan was het optreden van de apostel Paulus wel heel erg moeilijk geworden. Ga maar na wat er met hem allemaal aan de hand was en wat mensen over hem zeiden. Dat lezen we hier in 2 Korinthe 10. Dat er veel mensen waren die zeiden, Paulus, je bent, als je apart met je spreekt, ben je nogal schuchter, ben je een beetje timide. Maar zodra je weggaat, dan ben je nogal flink. Dat is het idee wat hier wordt opgeroepen. Ik die volgens sommigen in uw tegenwoordigheid wel schuchter ben, maar in mijn afwezigheid flink tegen u doe. Ja, ook alweer een tweede opmerking die mensen maken in Korinthe over Paulus. Want dan wandelen wij in het vlees, we voeren geen strijd naar het vlees. Dus de gedachte dat Paulus vleeselijk was, vleeselijk leefde, volgens zijn eigen behoeften en begeerten allerlei dingen deed. Ja, en dat is nogal een zware beschuldiging die daar dan gebruikt wordt. Uiteindelijk mondt dat er toe uit dat ze zeggen, zijn brieven zijn gewichtig en krachtig, maar zijn lichamelijke aanwezigheid is zwak en zijn spreken is verachtelijk. Nou, dat is nogal wat dan over Paulus wordt gezegd. Moest Paulus zich nou aantrekken wat andere mensen over hem zeiden, of was dat voorkomen onbelangrijk? Paulus brengt dat prachtig onder woorden in 2 Timotheus 2, vers 15. Daar lezen we deze woorden: beijver u om uzelf wel beproefd voor God te stellen als een arbeider die zich niet hoeft te schamen en die het woord van de waarheid recht snijdt. Dus deze mooie passage hier. Ja, welk diploma moet je eigenlijk halen in het leven? Ik denk het WVG-diploma, wel beproefd voor God, of beter gezegd,
door God goedgekeurd. Dat is het keurmerk wat je zoekt in het leven. En ja, Paulus zegt dat hier tegen Timotheus. Daar moet je nou je ijver naar laten uitgaan. Dat is het enige wat echt telt. Ik herinner me van vele jaren geleden ook dat ik op een conferentie van predikanten was in Zeist. En daar hadden we net naar een hele vervelende lezing geluisterd. Maar toen brak gelukkig de lunchtijd aan en dan ga je met je blad vol met brood en vleeswaren enzovoorts. Loop je door die zaal heen, die kantine heen, om naar een plek te zoeken om te gaan zitten. En ik kende de meeste mensen niet, dus dan luister je eerst even waar die gesprekken over gaan. En mij viel toen wel op dat bij de meeste tafels waar ik dan langs liep, was er steeds sprake van behoorlijke ophef, omdat iemand zat te vertellen hoe geweldig zijn gemeente groeide en hoeveel kategorisanten die had en hoeveel doopdiensten hij gedaan had. Iedereen zat daar een beetje zijn sterke kant te laten zien. En ja, tussen al die succesverhalen voelde ik mij toch een beetje ongelukkig. Dus uiteindelijk kon ik helemaal geen tafeltje vinden waar ik me nou echt op mijn gemak voelde. Dus toen ben ik maar ergens aan een leeg tafeltje gaan zitten. En toen kwamen de mensen bij mij die volgens mij dezelfde ervaring hadden meegemaakt. En we hebben het heel gezellig gehad. Maar totaal niet gesproken over de successen. Juist, nou ja, die mensen die daar bij elkaar kwamen te zitten, die wisten hoe lastig het is om in een gemeente als predikant te dienen, wat er dan allemaal op je afkomt en hoeveel zaken er ook gewoon mis kunnen gaan. En dat is een veel zinvoller gesprek geweest dan al die ophef over de geweldige successen die men had gehad. Laten we eens kijken hoe Paulus dat benaderd heeft. Ik lees uit 2 Korinthe 12 vanaf het eerste vers, vers 1 tot en met 10. Te roemen is werkelijk niet gepast voor mij, want ik zal komen op verschijningen en openbaringen van de Heere. Ik ken een mens in Christus, 14 jaar is het geleden. Of het in het lichaam gebeurde, weet ik niet, of buiten het lichaam, weet ik niet, God weet het, dat zo iemand tot in de derde hemel werd opgenomen. En ik weet van deze mens, of het in het lichaam of buiten het lichaam gebeurde, weet ik niet, God weet het, dat hij wordt opgenomen in het paradijs en onuitsprekelijke woorden heeft gehoord, die het de mens niet is geoorloofd uit te spreken. Over zo iemand zal ik roemen, maar over mijzelf zal ik niet anders roemen dan in mijn zwakheden. Want gesteld dat ik zou willen roemen, ik zal niet dwaas zijn, ik zal immers de waarheid spreken. Ik onthoud mij daar echter van, opdat niemand meer van mij denkt dan wat hij aan mij ziet of van mij hoort. En opdat ik mij door het alles overtreffende karakter van de openbaringen niet zou verheffen, is mij een doorn in het vlees gegeven, een engel van de Satan om mij met vuisten te slaan, opdat ik mij niet zou verheffen. Hierover heb ik de Heere driemaal gesmeekt dat hij van mij weg zou gaan. Maar hij heeft tegen mij gezegd, mijn genade is voor u genoeg, want mijn kracht wordt in zwakheid volbracht. Daarom zal ik veel liever roemen in mijn zwakheden, opdat de kracht van Christus in mij komt wonen. Daarom heb ik een behagen in zwakheden, in smadelijke behandelingen, in noden, in vervolgingen, in benauwdheden, om Christus wil. Want wanneer ik zwak ben, dan ben ik machtig. Nou, tot zover de lezing van 2 Korinthe 12. Paulus heeft in hoofdstuk 11 vers 30 al gezegd, als er geroemd moet worden, dan zal ik roemen in mijn zwakheid. Het is wel wonderlijk dat hij aan de Korintiërs uitgebreid schrijft over de dingen die misgegaan zijn. Stel je voor dat een prediker in de kerk zou staan en die zou zeggen, nou kijk eens, ik ben onlangs in Damascus geweest. En dan zouden mensen aan hem gevraagd hebben, en hoe is dat dan gegaan in Damascus? En dan zou hij zeggen, nou ik moest uiteindelijk vluchten en ik ben in een mandje bij de muur van de stad naar beneden gelaten. En daarna ben ik gaan hollen voor mijn leven. Ja, dan zouden ze toch bepaald niet zeggen, nou de Heere heeft jou gezegend en wat een geweldige bediening heb je blijkbaar. Want ja, het gaat wel geweldig met je, Paulus. Maar dat doet Paulus dus wel in deze hoofdstukken, 2 Korinthe 10 tot en met 12.
En hij zegt hier: te roemen is werkelijk niet gepast voor mij. Want ik moet het hebben over verschijningen en openbaringen van de Heere. Dus hij probeert hier onderscheid te maken tussen zichzelf. Hij moet niet met heel veel roem over zichzelf spreken, hoeft zichzelf niet op de borst te kloppen. De enige bij wie dat misschien nog mogelijk zou zijn, dat is mensen die op een bijzondere wijze een openbaring van God hebben gekregen. De superapostelen in Korinthe, die mensen die nogal de aandacht naar zichzelf wilden trekken, die hebben dat blijkbaar wel gedaan. En die spraken uitgebreid over hun diepe religieuze ervaringen, om daarmee ook hun eigen gezag te vestigen. En Paulus zegt: ik zal daar ook wat over gaan zeggen. Ik heb al jaren geleden in een gemeente in Almere meegemaakt, een Pinkstergemeente, dat de voorganger begon uit te leggen dat er allerlei problemen waren in de gemeente, allerlei conflicten. En dat hij op bezoek was geweest bij een van de broeders die blijkbaar problemen had opgeroepen. En voordat hij binnenstapte had de Heilige Geest, zo zei hij dat, de Heilige Geest tegen hem gezegd: je moet daar en daar over praten en daar moet je maar niet over praten. Dus hij had een rechtstreekse aanwijzing van de Heilige Geest ontvangen. Gesteld nou dat dat ook zo gebeurd is, dan is het ongepast om dat hardop te zeggen. Want dat betekent dat je roem naar je toe trekt. Jij hebt die bijzondere communicatie met God gehad. Maar die heeft de Heere God aan jou gegeven, als het waar is. Als een privé-openbaring, als een privé-aanwijzing. En daar moet je natuurlijk nooit en te nimmer gebruik van maken door het uit te spreken. Om anderen als het ware voor jou te winnen, hè, of jouw reputatie bij andere mensen te vestigen. Ja, de superapostelen deden het dus wel. En nou spreekt Paulus, en dat is dan een prachtige vorm ook van bescheidenheid. Hij spreekt over zichzelf in de tweede persoon. Dat is wat hij hier doet. Of in de derde persoon moet ik zeggen. Hij spreekt hier over een mens in Christus en niet over zichzelf. En hij weet precies hoe dat allemaal gaat. Hij weet niet precies hoe het gebeurd is. Of het in het lichaam gebeurde, weet ik niet. Of buiten het lichaam, weet ik niet. God weet het. Zo iemand, hij bedoelt daarmee zichzelf. Paulus heeft een heel bijzonder visioen gehad. En dat vertelt hij hier om te zeggen: kijk eens, als er reden zou zijn om te roemen, als er oorzaak zou zijn om te roemen, nou, dan heb ik ook nog wel wat te melden. Want hij heeft bezoek gemaakt aan het paradijs, hij is in de hemel opgetrokken geweest, hij heeft die onuitsprekelijke woorden gehoord. Over zo iemand zou hij willen roemen, maar over zichzelf zou hij niet willen roemen. Althans, niet anders dan in mijn zwakheden. Paulus wil dus steeds over zijn zwakte spreken. En ja, het is heel interessant om vast te stellen waarom dat dan zo is. Paulus heeft ook erkend en ingezien dat de zwakte waarmee hij omgeven was, verschillende ervaringen, de weerstand ook van anderen, en wellicht ook wel een of ander lichamelijk gebrek. Dat is niet duidelijk wat dat is. Hij spreekt hier over die doorn in het vlees. We weten niet precies wat dat is. Die doorn in het vlees, een engel van de Satan noemt hij dat zelfs. En die heeft hem met vuisten geslagen. Nou, wat zou dat kunnen zijn? Is dat epilepsie geweest? Is dat een spraakgebrek geweest? Hè? Omdat mensen over hem zeiden dat hij in zijn spreken heel verachtelijk was en in zijn brieven heel sterk overkwam. Maar moet je je voorstellen dat Paulus dus in zijn missie voortdurend een beperking heeft ervaren, een zwakte heeft ervaren. En dat moet hem moeilijker gemaakt hebben om zijn werk in opdracht van de Heere te doen. En dan heeft hij steeds gebeden: Vader, wilt u dat van mij wegnemen? Vader, wilt u deze beperking wegnemen? Want ik ben nu minder geschikt om het werk te doen wat u mij te doen heeft gegeven. En tot drie keer toe heeft hij dan antwoord gekregen. En dat antwoord is driemaal geweest: nee. Nee, ik zal dat niet van je wegnemen. Mijn genade is voor jou genoeg. En je moet leren leven van de genade. En het is helemaal niet goed voor jou dat jij een pure kracht in je eigen bestaan meemaakt. En dat je op die kracht vertrouwt. En dat je zo je werk doet. Sterker nog, mijn kracht
wordt in zwakheid volbracht. Dat heeft de Heere tegen hem gezegd. Dat is hem duidelijk geworden. Hij moet dus niet proberen om zijn sterke kanten te ontwikkelen. Hij moet niet proberen om van zijn zwakheden af te komen. Maar hij moet leren afhankelijk te zijn van de Heere God. Die in die zwakte van Paulus, in de erkenning ook van de zwakte van Paulus, juist het ware werk kan doen. De kracht kan geven die nodig is om werkelijk te doen wat God van hem vraagt. Daarom zal ik veel liever roemen in mijn zwakheden, opdat de kracht van Christus in mij komt wonen. Je roemt in je zwakheden als je zegt, kijk, als je heel precies weet wat er met je aan de hand is, als je je zwakheden kunt benoemen, dan maak je de weg vrij dat Christus die kracht komt geven. Ik denk dat heel veel christenen de kracht van de zwakheid onderschatten. En dat we allemaal proberen om sterker te worden, om onze kracht te gebruiken, en dat we te weinig beseffen dat we afhankelijk zijn van Gods genade en van zijn kracht. Iemand heeft een keer gezegd, er is een zee van genade, maar de meeste gelovigen die trekken alleen hun schoenen en sokken uit en lopen langs de waterrand. Dan ervaren ze dus die genade maar heel erg gedeeltelijk, heel betrekkelijk. Dat is wel mooi als Paulus zegt, kijk, die genade wordt juist sterk en krachtig in jouw zwakte. Ja, en je erkent ook je zwakte, dan stort zich een zee van genade over je uit. Dat is het mooie van deze woorden. Mijn genade is voor u genoeg. Wanneer is die genoeg? Nou, als we erkennen dat we daarop zijn aangewezen en die nodig hebben. Maar we hebben natuurlijk allemaal de neiging om te zoeken naar wat ons kracht geeft, om mooie ervaringen op te zoeken. En we willen het liefste de hele dag in de zon rondlopen. Hè? Dat is toch prachtig, het is nu ook zomer. De zon schijnt, je hebt er een heel vrolijk gevoel van. Je voelt je daardoor ook krachtig en beschermd en zeker van jezelf. Maar ja, als het alleen maar zonnig is, als alleen maar de zon schijnt, dan leef je al heel gauw in een woestijn. Hè? Dat is de consequentie van permanente zonneschijn. Een 18e eeuwse puritein, Thomas Wilkes, heeft een keer gezegd, een christen valt nooit in slaap in het vuur of in het water, maar hij wordt slaperig zodra de zon schijnt. Als de zon schijnt, als het goed met je gaat, als je in het zonnetje gezet wordt voor datgene wat je doet, als er geen veldje aan de lucht is, ja, dan word je juist slaperig en dan word je minder geschikt om het werk te doen wat God van je gevraagd heeft. Een heel mooi modern voorbeeld van de wijze waarop Gods kracht in zwakheid wordt volbracht is wel het verhaal van Charles of Chuck Colson. Inmiddels overleden al 6 jaar geleden, 21 april 2012. Dit was de man die onder Richard Nixon gediend had van 1969 tot 1973... Ja, een briljante man met een geweldige carrière in de politiek, met een geweldige academische carrière. Maar uiteindelijk wordt hij veroordeeld voor het tegenwerken van het recht, obstruction of justice, heet het dan officieel. Omdat hij Daniel Ellsberg opzettelijk had geprobeerd zwart te maken en allerlei leugens daarvoor bedacht had en vervolgens gelogen had onder ede enzovoort. Ja, en wat er uiteindelijk met hem gebeurd is, hij kwam in de gevangenis terecht. In 1974. En in die gevangenis gebeurde er een hele hoop. Iets daarvoor was hij al tot bekering gekomen, was hij een evangelisch christen geworden. En uiteindelijk na gevangenschapperiode heeft hij een ministry opgericht, Prison Fellowships. En je kunt hier in de Engelse Wikipedia-site lezen hoe geweldig dat zich ontwikkeld heeft. Het is een van de meest invloedrijke evangelische predikers geworden. Wat is nou de pointe hiervan? Dat de Heere God niets had aan Charles Colson toen hij meende sterk te zijn. Toen hij meende sterk te zijn, was het een boef die Nixon probeerde te helpen door misdrijven te plegen, door de wet te overtreden. Maar toen hij eenmaal gepakt was en
in de gevangenis belandde en als het ware helemaal de onderste ladder bereikte van het sociale leven. Toen kon de Heere God hem gebruiken, bracht hem tot bekering en heeft zijn werk in de wijngaard zeer gezegend. Ja, en dat is een les dus ook voor ons. We vinden dat op meerdere plaatsen in de Bijbel. Je eigen belangrijkste zwakte, dat wordt de sleutel tot Gods gebruik van jou. De zwakte van Colson is dat hij trouw was aan Nixon en dat hij alle middelen inzette om de belangen van Nixon te verdedigen. Dan belandt hij in de gevangenis en diezelfde zwakte wordt nu een kracht. Als God het gebruikt, wordt het een kracht. Zijn vaardigheid om te spreken en zijn vaardigheid om te schrijven. Hij heeft behoorlijk wat boeken geschreven, begrijp ik, uit het Wikipedia-artikel. Maar dat heeft ertoe geleid dat hij zo'n krachtig instrument kon worden voor de verbreiding van het evangelie. Een heel mooi voorbeeld is ook Nebukadnezar. In Daniël 4 vinden we dat zo prachtig terug. Wat heeft Nebukadnezar gehad? Hij heeft een droom gehad met een hele grote boom. Belshazzar, dat wil zeggen Daniël, die legt die droom ook uit. Maar dan gaat het dus om dit punt. Dat zijt gij, o koning, die groot en sterk zijt geworden, want uw grootheid is zo gewassen dat zij rijkt aan de hemel en uw heerschappij aan het einde des aardrijks. Dus met andere woorden, de grote boom in de droom, dat is die koning zelf. Maar dat nu de koning een wachter, namelijk een heilige, gezien heeft van de hemel afkomende, die zei, houd deze boom af en verderft hem. Dat is een besluit van de Heere gekomen. En dat besluit is niet misselijk. Te weten, men zal u van de mensen verstoten en met het gedierte des velds zal uw woning zijn. Op een moment staan daar mensen te kijken die zeggen, wie is dat daar nou op dat gras? En dan zegt een ander, nou dat lijkt wel Nebukadnezar. Nou, dat kan niet, ik heb de koning nog gisteren gesproken. Dat kan toch niet de koning zijn? Die daar op zijn armen en zijn knieën over het gras heen gaat. Die gras aan het eten is. Die helemaal waanzinnig lijkt te zijn. Maar het gebeurde dus wel. Het gebeurde dus wel. En men zal u van de mensen verstoten en uw woning zal bij de beesten des velds zijn. Dus de grote Nebukadnezar, de leider van zo'n beetje de hele bekende wereld. Machtiger dan Trump en Poetin bij elkaar. Die raakt daar helemaal in ongerief, zou je kunnen zeggen. Nou, wat gebeurt er vervolgens met Nebukadnezar? Die weet dat hier dus te vertellen. Ten einde deze dagen nu riep ik even pauzeren. En dan lezen we dus heel mooi. Ten einde deze dagen nu hief ik, Nebukadnezar, mijn ogen op ten hemel. En dan staat hier, want mijn verstand kwam weer in mij. Maar er staat in het Hebreeuws gewoon, en mijn verstand kwam weer in mij. Alsof dat een gevolg is. Toen Nebukadnezar zijn ogen ten hemel sloeg, als hij naar God kijkt, dan komt zijn verstand terug. En dan is er alle reden om de Allerhoogste te loven, te prijzen, te verheerlijken, de eeuwig levende, omdat zijn heerschappij is, een eeuwige heerschappij. En zijn koninkrijk is van geslacht tot geslacht. Dus Nebukadnezar wordt hier vernederd, zijn macht wordt weggenomen en dan wordt heel erg duidelijk wie de ware bron van alle kracht is. Die geschiedenis van Nebukadnezar is ook meteen de eerste toepassing die we hier vinden. En dat degene die zich op zijn eigen kracht verlaat, nog wel eens zou kunnen meemaken dat de Heere hem zwak maakt. Zoals Nebukadnezar gedwongen wordt om de overmacht en het gezag van de Heere God, de schepper van hemel en aarde, te erkennen. Omdat hij in zijn hele leven die arrogantie had om te denken dat hij zelf de grote machthebber van de wereld was. Het tweede voorbeeld van kracht die in zwakheid wordt vervuld is wel heel mooi bij Jozef, op meerdere plaatsen zelfs bij Jozef. Maar een van de mooiste momenten vind ik als de farao die droom heeft van de magere en rijke jaren van het rijk, hè, die vette koeien en de magere koeien,
Dan roept hij Jozef bij zich omdat hij gehoord heeft dat Jozef in staat is die dromen uit te leggen. En dan zou je kunnen zeggen als de farao dan zegt van kijk ik heb een droom gehad, kun jij hem uitleggen? Ik heb gehoord dat jij daartoe in staat bent. Jozef zou dan kunnen zeggen nou u bent bij mij aan het goede adres. Ik ben inderdaad heel bekwaam in het uitleggen van dromen. Dus fantastisch dat u mij gevonden hebt, want ik ga u daarmee prima helpen. En in plaats daarvan zegt Jozef meteen, nou ik kan dat niet. Ik kan dat niet. Het is God die de dromen geeft en God die de dromen kan uitleggen. En vervolgens legt Jozef die dromen wel uit, maar hij heeft natuurlijk eerst de eer aan de Heere God gegeven. En het is ook duidelijk dat de Heere God hem die uitleg moet geven, wil ze ergens op slaan. Dus de farao krijgt daar meteen te horen dat boven Jozef, boven hemzelf eigenlijk ook, de Heere God staat die hem die droom heeft gegeven en ook de uitleg gegeven heeft. Niemand kan interpreteren zoals jij, zegt de farao. Ik kwam tot een goede persoon, heeft Jozef dus niet gezegd. Nog een laatste overweging, misschien ook een soort van toepassing. Wanneer zullen mensen in de wereld nou overwegen om zich bij een christelijke gemeente aan te sluiten? Wat zou een aanzet, een aanleiding kunnen zijn voor een zoektocht naar God en een onderzoek van het evangelie? Dat is misschien niet dat wij doen waarvan we denken dat we sterk zijn. Dat is niet in onze organisatie en in het spektakel dat we tevoorschijn kunnen roepen. Het is niet in een fantastische inrichting van de eredienst. Het is misschien wel juist als we gebruik maken van onze zwakheden of onze zwakheden laten zien. Je hebt het mooie verhaal van Jozefat in 2 Kronieken 20. Juda wordt bedreigd en Jozefat is koning. En die zegt dan in zijn gebed, een openbare gebed tegen de Heere, wij kunnen het niet en wij weten niet wat we moeten doen. Dat is het allereerste wat hij zegt. Zo'n koning die toegeeft dat hij niet weet wat hij moet doen. Zo'n koning die toegeeft dat hij helemaal afhankelijk is van de Heere God. Maar het eindresultaat daarvan is niet alleen maar dat de Heere dan ook daadwerkelijk helpt, dat hij advies geeft over de strijd, dat hij zegt wees niet bevreesd, ik zal voor je strijden, deze strijd is van God, zegt Jozefat ook tegen het volk. Maar uiteindelijk buigt Jozefat zich neer voor de Heere God. En het antwoord van het volk is dat ze zich met hem neerbuigen. En misschien is dat een aanwijzing voor ons dat als wij doen waarin we denken zwak te zijn, als we onze zwakte durven toegeven, dat de Heere ook tegen ons als gemeente kan zeggen, mijn genade is u genoeg, mijn kracht wordt in zwakheid volbracht. Dat lijken me de prachtige lessen te zijn. Die liggen in het beginsel dat onze kracht ligt in onze zwakheid. Want onze kracht is uiteindelijk afkomstig van de Heere God die hem geeft. En als wij hem niet in de weg zitten door onze eigen krachten willen gebruiken en uitbouwen en bevorderen, dan kan zijn kracht zich ontplooien juist dwars door onze zwakte heen.